Duo XL op 870 met Doorkump Maria. Ze komen natuurlijk uit Maastricht. Dan kun je net een beetje minder bericht binnen. In die zin dat Fabrizio al zijn optredens had afgelast in verband met stemproblemen. Ik kon hem gewoon, dat is misschien een beetje onbeleefd, maar live in de uitzending proberen te bellen. Want dit is wel neuts. Ik hoop dat er nog een beetje ken en mag kallen en misschien nog wel wil kallen. Want ik kan me voorstellen dat dit in de domper is. Dus even kijken of de telefoon opneemt. Ik huur het net, dus ik pak het gewoon even live op. Steekt natuurlijk veelvuldig in de top 1111. En het is vervelend als zo'n grote vastelovend artiest zijn activiteiten wat dat betreft moet zakken. Goedemiddag met wie, hè? Met Vivian. Hoi, ik ben op zoek naar Fabrizio. Die kan even naar de telefoon komen. Maar is het woord dat zijn optredens had gekend? Zo best live in de uitzending trouwens, even voor de goede orde. Want we huren net het bericht dat hij zijn optredens had af moeten zeggen. Dan moet ik je even mijn naam van de telefoon geven. Een momentje. Jo. Wacht even. Telefoon gaat rond door het managementkantoor, denk ik zo. Stel ik me dat bij vuur? Het zou natuurlijk vervelend zijn als ze echt serieuze steunproblemen, want ze voorlopig dat is net even een beetje hees van een heavy weekend, dan is er toch meer aan de hand. Soort van trend. Hallo met Francesca. Hi, met Ruud. Ik bel voor het nieuws van Fabrizio. Er zou zijn optredens zijn afgezakt in verband met steunproblemen. En ik wil even checken of dat waar is en wat dan precies aan de hand is. Dat klopt, ja. We zijn vanmorgen met hem naar de ziekenhuis geweest. Ja. Naar de K08. Mm-hmm. En die heeft dus dringend verzocht om alle optredens voor sowieso de komende 4 weken even te cancelen. Want als er nog 1 noot zou zingen, dan zou dat eventueel permanente beschadiging kunnen opleveren aan zijn stem. Dus dat moet voor wel voorkomen. En is er een soort van oorzaak aan te wijzen? Is het overbelasting of wat is er aan de hand? Er zit een beschadiging op. Het kan met overbelasting te maken hebben. Want je weet ook, als Fabrizio optreedt, dan geeft voor alles. En dan zing ik altijd sowieso live. Dus, en een optreden is door altijd langer als gepland. Dus het kan overbelasting zijn. Het kan ook gewoon de enorme verschillen van hitte in de zaal en kou buiten de zaal te maken hebben. Ja. Dus het kan van allemaal oorzaken hebben, maar het is eigenlijk gewoon ineens komen opzetten, ja. Oké, dus het is al een beschadiging en er moest er met oppassen dat dat niet erger werd. Dat begreep ik goed. Klopt, ja, klopt. En dus 6 weken, dus dat betekent dat in ieder geval met vastelovend nergens te zien is. Klopt, ja. Dus we zien nu even alles goed om proberen te regelen. Dat kan ik me voorstellen. En dus is ook een hele shock. En dat is zelf zelf ook een beetje in shock en heel teleurgesteld over het nieuws. En je weet allemaal wiegeren dat er optreedt. En zeker met de nieuwe liedjes nu en de nieuwe CD. Maar het is echt, verschrikkelijk, ja. Er heeft echt, had heel erg naar uitgeloerd en dat is een periode sowieso. Ja. En er zijn gelukkig de laatste optredens zijn allemaal best verlopen en is allemaal gewoon goed afgehaald geworden. Maar nu is het toch eigenlijk is toch even misgegaan. Het is eigenlijk de allereerste keer in al die jaren dat er ook maar 1 optreden moet afzeggen. Dus dat is heel spijtig. Oké, Fabrizio, dus de komende weken niet op de bühne. Dat is jammer. We wensen veel sterkte van ons en natuurlijk van alle fans en luisteraars van de top 1111. Ja, fijn. Hartstikke bedankt. Dankjewel dat ze even aan de telefoon wilt komen. Ja, graag gedaan. Hoi. Tot ziens. Hoi.